Welkom weer bij Potten Kijken. Vandaag zijn we te gast bij Bistro Brian in Hulst. En we zijn benieuwd wat de kok voor ons vandaag in petto heeft. Zo Brian, we zijn hier bij jou in de keuken en je gaat een wintersgerecht voor ons maken. Ja, dat klopt. We hebben wat hertenrugfilet van de Veluwe met wat Brusselse spruiten, wat gember, bloedworst en een beetje aardappelmousseline. Klinkt allemaal spannend. Ik ben benieuwd hoe dat bij elkaar samen gaat komen. Ja, dat is iets wat we leuk vinden om af en toe de randjes op te zoeken van bekende producten, maar af en toe toch iets toe te voegen zoals gember bijvoorbeeld met een gerecht waar wij denken van hé, dit geeft spanning. En hoe ga je het klaarmaken? Nou, het hert gaan we dadelijk hard bakken, zoals we het zeggen. Het is een vrij dun stukje, dus het topstuk van de rug. Dus wat we daarvoor nodig hebben, ja, dat is een grote pan. Die zet ik vast op, want deze moet wel echt goed heet zijn. Waarom? Je ziet het is een vrij dun stukje. Ja. Als het niet warm genoeg is, dan kunnen we niet de maillard geven, zoals wij het in de keuken zeggen. Kun je dat eens uitleggen? Ja, maillard is eigenlijk een reactie die je heeft van een proteïneproduct ten opzichte van een bereiding. Dus dat geeft een soort van smaak mee, dus de krokantheid van de korst, maar wanneer dat niet hard genoeg gaat, valt het vlees teniet, zeg maar. Dus de kern gaat doorgaren terwijl we dat niet willen. En de maillard is een standaard eigenlijk? Dat is... Nou ja, bij ons in de keuken is het een standaard, maar niet iedereen vindt dat belangrijk. Dus wat is maillard? Dus die keiharde korst die we dadelijk op het vlees gaan zetten, dat ga je dadelijk wel zien. Maar dat is belangrijk voor de smaakbeleving, vinden wij. We gaan het zien. Ja, dus het gaan we zo dadelijk bakken. Daarnaast hebben we onze spruitenstronk. Wat je eigenlijk hedendaags niet meer ziet. Tegenwoordig niet zie in je... een restaurant in ieder geval. Nee, ja. Wel bij mij in de moestuin. Maar... In de moestuin inderdaad, in de winkel zie je ze van de stronk af in de zakjes of in een krat waar je ze kan kiezen. Maar ja, wij doen het op zijn geheel garen. Dus wat doen we? In de stoomoven schuiven we eigenlijk in, waardoor dat de spruiten gaar worden. En een stukje beleving aan de gast toe. Dus we laten het zien in de zaak. Hey, dit is een spruitenstronk, zo groeien ze. En dan proberen we ook een ere te houden door ze dan weer zo te garen eigenlijk. Ja, maar zo presenteer je ze niet op het bord. Nee, ja, zoals je ziet op dit bord is het bord vol. Het is een flinke dus kunnen we er eigenlijk niet meer zo. zoveel mee doen. Nee. Dus wat we doen, per schaal presenteren we het aan de gast, zoals ik zei. Ja. En dan komt het terug in de keuken en dan halen we ze er netjes af en dan gaan we het gerecht dresseren. Ja. Dus we gaan het hert nu bakken, de pan is goed heet. We gaan het hert wat zout meegeven. Een snufje zout. Ja. Je ziet, hier zie je bijvoorbeeld de reactie, hè, die krokantere korst die we willen creëren, wat dan die maillard geeft. En nu zie je dat niet. Ja, nu zie je dus het hert wat gebakken is, hè, en de korst wat je hier ziet, hè, die maillard reactie, die hebben we dus gecreëerd. Maar we willen het nog wat extra smaak meegeven. Dus wat doen we? We voegen wat boter toe. Het zal vrij hard gaan en wat aromaten, zoals tijm, geplette teenlook en een klein beetje rozemarijn. Als je dan ziet, je hoort het al knetteren, knisperen. En dan doen we nog even mooi mee om. Rollen dat al die smaken van die aromaten die we toevoegen echt in dat stukje vlees en dat stuk hert trekken. Brian, wat fijn dat we hier te gast mogen zijn. Maar ik denk dat het voor de kijkers thuis ook heel fijn is om te weten wie Brian is. Brian de Dikker. Ja, opgegroeid in Sint-Jansteen, hier een dorpje naast Hulst, waar we nu zitten met onze bistro. Mijn ouders hadden vroeger een horecazaak daar met het vak eigenlijk kennis leren maken. En uiteindelijk dacht ik van, hé, wat wil ik? En ik wil kok worden. En dat hebben we uiteindelijk alles aan gedaan om dat te doen.
Binnen buitenland, op school gezeten in België, in kokzijde. Uiteraard. Ja. De koksopleiding in de Ja, dat, verre regio, denk Ja, ik. dat zeggen ze inderdaad. En ja, stages binnen buitenland, Spanje, België, Nederland. Uiteindelijk afgestudeerd, gaan werken, voornamelijk in Nederland, maar ook een kleine uitstap gemaakt naar Londen, Engeland. Ja. Veel geleerd, veel gedaan en uiteindelijk ja, terug in Nederland. En ja, net voor mijn 30ste dacht ik van hé, tijd voor terug naar het oude nest te gaan en richting Zeeuws-Vlaanderen en daar een eigen zaak te starten. Ja. En dat was ook een wens van je, hè? Voor je 30ste een eigen zaak. Klopt, ja, Dus ja dat dat is was gelukt. een droom, Ja. zeker. En dat is inderdaad ja, gelukt. Ja. Ja. Goed, het vlees ligt te rusten, dus dan kunnen we verder uiteindelijk met de rest. We hebben mousseline van aardappel. Aardappelen, En mousseline, dat maak je door het heel fijn te pureren. klopt. Dus we koken onze aardappel in water met zout. En die gaan dan bij ons door de fijnste zeef die we hebben, een haarzeef. Voegen we boter aan toe en een klein beetje kookvocht om uiteindelijk die boter weer Smerig te te emulgeren met de aardappel. Dus dat kunnen we in principe warm zetten. Zo, het hert heeft gerust en dan doen we altijd eventjes voelen of dat de cuisson goed is of de bereiding zoals het in het Nederlands heet. Ik denk dat dat voor mij gewoon goed in orde is, dus dan gaan we het eigenlijk portioneren. Dus wat we doen, we snijden altijd even het kontje eraf. Dat is dan voor de chef zelf, die het lekker vindt. Want je wil altijd een mooie snijkant hebben als je het op het bord hebt. Ja, uiteraard. Kijk, en je ziet hè, die Maillard-reactie die we net aan de buitenkant zagen, of hier nog steeds. Dat heeft die buitenkant gegaard, maar De de binnenkant is... kern is eigenlijk nog zo goed als Ja. rauw. En dat vind ik zelf echt ja, wel belangrijk bij hert, dat het niet te ver gegaard is. Heet dat bij hert ook saignon of maakt dat hier niet bij uit? Maakt in principe niet uit wat voor vlees je daar aan vasthangt. Dus het kan een tournedos zijn, maar met hert kan het ook. En dit is in wijze bleu eigenlijk. Bleu. Dus Bleu. nog Dus het is, rauwer dan saignon. er zit temperatuur in inderdaad, maar het is eigenlijk nog steeds rood. Dus wat we gaan doen nu, is we gaan het meenemen naar de barbecue. En dan nemen we gelijk de spruitenblaadjes mee, want die kunnen we dan ook aanroosteren op de barbecue. Nou, we hebben hier onze kleine barbecue. Wat makkelijk is in onze keuken. En dan gaan we het eigenlijk even kort over de hete kolen roosteren. Dat geeft net dat extra stukje smokiness. Dus je ziet het, hè, de rook Je stijgt begint al op. te roken, ja. Ja, en daarna bij doen we ook onze spruitenblaadjes. Die gooien we lekker op de barbecue, die laten we lekker zijn gang doen. Geeft een beetje een vegetale toets dadelijk aan het gerecht. Lukt? Ja. Fijn dat je hier in Hulst neergestreken bent. Ja, een toevoeging denk ik voor Hulst persoonlijk. Weer iets vernieuwends, weer iets anders. Toch wel die oude stijl, maar ook wel weer ja, net even iets anders. En net ons eigen dingetje en voor herkenbare dingen. En ja, dat vinden we leuk om te doen. Ja, want je kookt echt op Franse wijze. Ja, echt die klassieke leerschool hebben we gehad. Hè. Dus veel boter, veel room, maar af en toe wat spannende dingen. Wat mensen ook niet verwachten en denken van hé, dat is raar of dat is vernieuwend. Of dat vinden we dan ja, echt die toevoeging van een bistro zoals wat wij doen. Ja, dus klassiek met een twist, zeg maar. Ja, zoals wij het zelf zeggen, verrassend vertrouwd. Zowel vertrouwd als mensen terugkomen, maar af en toe ook als het vertrouwd is toch weer verrassend te kunnen zijn. Of als je het net omdraait ook weer. Ja. En je gaat voor ons ook zo'n verrassend vertrouwd gerecht maken met ree en spruitjes en Ja, mousseline en ja ook weer toch weer bloedworstsaus en van alles. nieuwe dingetjes. Weer, misschien wat gember of zo, wat weer net even ja, vernieuwend is en verrassend kan zijn. Maar toch hert wat ook weer vertrouwd kan zijn of bloedworst. En ja, daar maken we ons eigen ding mee. Ja, Zo, dan hebben we ons vlees en de spruitjes hebben we eigenlijk klaar om te gaan. Volgende stap is de stronk. Die hebben we dus, zoals eerder verteld, al mooi gegaard hè, in de oven en gepresenteerd in de zaal. En dan gaan we ze eigenlijk nu ja, van de stronk afsnijden. Waardoor we eigenlijk gelijk het gerecht op kunnen gaan maken. Spruitjes puur.
maar vooral vol van smaak. Omdat die stam, die geeft ook extra Die houdt het smaak, vast. die, Ja. die spruit in. Het zijn gewoon mini-kooltjes eigenlijk, hè? Correct, ja. Ja, het valt onder de koolfamilie, inderdaad. Goed, spruitjes. Het hert kunnen we daar dan mooi tussen verdelen. Alleen vergeet ik een heel belangrijk onderdeel. We maken ons vlees eigenlijk altijd af met een klein beetje maldonzout. Om net even die laatste smaak mee te geven. Ja, het haalt de smaak juist naar boven. Zo. Dan halen we onze aardappelmousseline erbij. Die verdelen we dan mooi tussen het gerecht, zodat daar bij iedere hap eigenlijk alles gecombineerd kan worden. Dan gember. Hier ligt de hele stronk. En dit zijn eigenlijk sliertjes die we heel fijn doen snijden en wegleggen in azijn. Gember kan heel pittig zijn, Ja, heel scherp, beetje maar peperig. door dat azijn gaat dat wat afbreken en Dat het wat zachter was. wat zachter. Ja. Correct. En wat heb je daarin zitten? Crème van groene peper. Crème van groene peper. Dus iedereen kent de pepersaus met Ja. de groene peperkorrels. Ah, Dat ja, hebben we tuurlijk. uiteraard Ja. ook, maar wat doen we soms? We doen dit doordraaien tot een crème. En dat geeft dan weer net een klein beetje, heel veel spanning. Net om dat vlees een klein beetje op te peperen. Gaan we het gerecht verder nog afwerken met wat rauwe kanterellen. Waarom rauw zou je denken? Dat geeft een beetje die aardse structuur en de tonen, de smaken. Want met die peper en die spiciness dadelijk van het gerecht kan combineren en dat een beetje de afbraak maakt van dat scherpe. En die kanterel heb je alleen maar een beetje schoongeborsteld. Schoongeborsteld, 1 keer kort gewassen. Er omdat zit toch- altijd veel zand aan, is mijn ervaring. Ja, en vooral tussen die lamellen, zeg maar, om ja. het zo maar even te noemen, daar kruipt alles tussen. Dus dat is wat dit betreft gereed. En dan gaan we het afmaken met die geroosterde spruitenblaadjes. En dan missen we nog 2 dingen. Of eigenlijk 1 ding maar. Bloedworst. Ah, de saus. De saus en dus bloedworstsaus. We hebben 2 dingen gedaan met bloedworst. 1, we hebben hem uitgebakken. En dat zie je hierin, hè, de donkere Kleine stukjes, stukjes. Met wat shallot en bieslook en geklaarde boter. Dan gaan we dan nog even kort over het vlees doen. Dan En geeft- geklaarde boter is boter die heel warm is gemaakt en waar het schuim uit getrokken is. Geklaarde boter is eigenlijk op lage temperatuur de boter laten smelten. Lage zodat temperatuur juist. het vetgehalte zich gaat scheiden van het wei. En het wei is dan de witte substantie die zich onder in de pan bevindt. Wanneer je dat op hoge temperatuur doet, krijg je beurre noisette. En dat gaat dan karamelliseren Ja, en die dan moet krijg je je een beetje die hazelnootsmaak. En dat willen we juist net niet in dit gerecht. Ja. Ja, en dan hebben we hier dan onze bloedworstsaus. Op basis van kalfsjus met bloedworst. Een klein beetje sherryazijn voor dat zure nog. En daar gaan we uiteindelijk het gerecht mee afmaken. Het ziet er inderdaad zeer winters en warm uit. En dan krijg je hier de hert, kanterel, spruit met bloedworst. Zo Brian, ik ga de bril er eens bij opzetten om te zien wat voor moois dat er hier allemaal op dat bord ligt. Maar het feestelijke is dat ik mag proeven. Ja, Het ruikt verrukkelijk. Het is dus een echt heel winters gerecht met ree, spruitjes, bloedworst, kantarellen. Ik ga aanvallen. groot gelijk. Ik begin met het vlees. Daar gaat het in dit gerecht vooral om, denk ik, hè? Correct. Wat echt dat winterse mee gaat geven. Die specerijen die erin zitten in de bloedworst. Lekker. Ik ga er nu de mousseline bij proberen. Klein stukje gember zag ik. Verrassende combinatie, echt heel verrassend. En erg lekker. En inderdaad heel winters.
vol van smaak. Dit is verrukkelijk, Brian. Wat fijn dat we mochten komen kijken en proeven. Graag gedaan, uiteraard. Ik zou zeggen voor de mensen thuis, bon appétit. Dankjewel. Proost.